uma operação de resectar meningiom, parte rechts die celebro. De patiënt tem epilepsie, e com behulp de navigatie e Hololens nos põe via a navegação onde precisa o tumor está, em relação com a cabeça e a landmarking de orelha, o então nós propõe preciso onde a schedel lachen está, dus caminho quita nós chama tapa de cabeça e por resectar het tumor completo e seguro. Ja, het wordt bijna een soort van normaalheid dat ik ga zeggen, we doen weer iets voor het eerst. Onze samenwerking met UMC Utrecht geeft gewoon steeds ontzettend veel spin-off hier in de Caribbean, hier op Aruba. Ik ben ontzettend trots dat we nu met de Hololens werken. Het is een soort van mixed reality bril, VR-bril, wat we misschien allemaal wel een keer op hebben gehad. Als je die opzet, dan zie je de 2D-beelden omgezet in 3D-beelden. Dus 2D-beelden van bijvoorbeeld een CT en een MRI, die worden gecombineerd in een 3D-beeld. En daardoor kan je precies zien, in dit geval in de hersenen, waar je bent, wat er is, hoe bijvoorbeeld bloedvaten lopen. En daarmee kan je heel precies opereren. Kan je instrumenten goed neerzetten, kan je veilig opereren, kan je het juiste wegnemen en natuurlijk het juiste laten zitten. Maar kan je ook daarmee heel mooi andere mensen onderwijs geven en kan je uiteindelijk ervoor zorgen dat de patiënt sneller herstelt. Dat er minder heroperaties nodig zijn en minder complicaties ontstaan. Vanuit de UMC Utrecht nemen wij hier waar als neurochirurgen. En dat is een prachtige samenwerking tussen de academie en het Horacio hier. En wat wij hier doen is complexe neurochirurgie. En daarbij nemen wij alle moderne technologie mee. Maar we hebben hier ook eigenlijk alles wat we in Utrecht hebben om operaties op een heel hoog niveau te doen. Het team, en dan gaat het over de anesthesie, de verpleegkundige, de apparatuur die hier is op het allerhoogste niveau. Dus wij kunnen hier gewoon onze academische neurochirurgie uitoefenen zoals we dat ook in Utrecht doen. En daarom voelen wij ons ook vrij om innovaties zoals met de Hololens en met driedimensionale beeldvorming te werken. Hier ook te doen om echt de kwaliteit voor de patiënten op Aruba zo hoog mogelijk te krijgen. Maar wij vinden het ook als Utrecht en in samenwerking met onze collega's hier ontzettend zonde dat patiënten op een vliegtuig naar Colombia gaan voor zorg die we hier eigenlijk op een niveau kunnen bieden die zowel in Europa, dus ik heb zelf gewerkt in Utrecht, in Zwitserland, in Amerika, maar dat is eigenlijk neurochirurgie van hetzelfde niveau en dat kunnen wij hier prima bieden. Dus het is eigenlijk zonde dat mensen dan op een vliegtuig naar een ander land gaan om een zorg te krijgen die daar heel duur is en die hier prima geleverd kan worden. Nog zijn partij. No sempre